Nou, in mijn bezoek heb ik niet alleen de historische plekken bezocht. Het allereerste wat was een rondleiding bij de zoutpannen en daar ook de huisjes bezocht. Dat heeft me diep geraakt. We hebben ook met de lunch gesproken met een groep mensen die zeer enthousiast inzetten om die herdenking en de plaats van het slavernijverleden ook op Bonaire een plek te geven. Maar misschien wat me het meest heeft geraakt was een presentatie van de mbo-studenten die op hun manier uiting hebben gegeven en gezegd hoe belangrijk dit voor hen is. Maar ook dat ze daarmee met ons gezamenlijk naar de toekomst willen kijken. Nou, toen ik afreisde naar het Caribisch deel van het Koninkrijk, zei iedereen tegen mij van je zal zien dat de eilanden allemaal heel verschillend zijn. En dat is inderdaad waar. Bonaire heeft zijn eigen geschiedenis, zijn eigen cultuur, zijn eigen uitdagingen. Maar het andere wat ik heb gezien waar ik echt niet wist, is hoe nauw al deze eilanden, het hele Koninkrijk met elkaar verbonden is. En dat doen we door studenten die over en weer gaan. Er zijn veel studenten, ook vanuit Bonaire, die naar Nederland gaan om te studeren. Die gaan we trouwens veel beter begeleiden. We gaan zorgen dat ze zich beter kunnen voorbereiden, maar ook als ze dan in Nederland komen, dat ze betere begeleiding krijgen. En ook dat we er alles aan doen, dat ze de juiste studies kiezen, dat ze ook terugkomen. Dat is bijzonder belangrijk hier op Bonaire. Die studenten, die jonge mensen, die verbinden ons. Maar het zijn ook de opleidingen die ons verbinden. Het is de behoud van de natuur die ons verbindt. Het wetenschappelijk onderzoek. Het wetenschappelijk onderzoek over het verleden, maar ook over het heden. En deze verbintenis tussen de delen van het Koninkrijk en de bijzondere rol die Bonaire daarbij speelt, is me heel erg zichtbaar geworden. Ik heb ook mooie gesprekken gehad met het bestuurscollege, waar we eigenlijk al deze zaken aan de orde zijn gekomen. En ook gezegd van, ja, er is een eigenheid, er zijn problemen hier die echt anders zijn dan elders. Daar moeten wij ook vanuit Den Haag goed oog voor hebben. Maar de oplossingen zijn allemaal gezamenlijke oplossingen. En dat is denk ik ook het inspirerende hier. Ik voel er is nog veel meer dat ons bindt. En ik hoop dan ook dat als we dieper en verder en breder kijken in het verleden, als we beter weten waar we vandaan komen, dat we ook beter weten waar we gezamenlijk naartoe gaan. Dank u wel.